Kinky Praxeri, een programma waar jongeren met elkaar van gedachten kunnen wisselen over actuele zaken. Welkom, kijkers en in het bijzonder jongeren. Dit is Kinky Praxeri. We zijn weer bij u in de huiskamer in verband met Bijbelmaand, de Bijbelmaand van het Surinaams Bijbelgenootschap. Ja, en de discussies zullen weer pittig zijn, stevig zijn. En ik wil die jonge mannen aan tafel gelijk aan u voorstellen. Mario. Ik ben Romario Casio. Ik sta op het CPI. Ik ben laatst afgestudeerd. Mijn passie zijn kinderen. Ik hou van kinderen. En ik ben ook, mijn bediening in het Huis van de Heer. Ik zing. Ik ben ook muzikant. Ja. Ja, en ik ben ook in het Jesus Student. In de Jesus Student. Ja. Oké, dus je gaat je punten zingend neerzetten vandaag. Miguel, vertel de mensen. Yes, goedendag van mijn kant. Mijn naam is Miguel Abili. Ik ben 30 jaar jong. Straks weer student. Ik ben momenteel werkzaam, ik ben ambtenaar. Ik ben actief in jongerenwerk. Ik ben gewezen jeugdparlementariër. En ik ben ook actief in het jeugdwerk van de gemeente. Thank you. Thank you, Miguel. Maar we zijn niet alleen. We hebben een top-of-the-notch professional in ons midden. Mag ik aan u voorstellen? Andrew Basaron. Yes, een goede dag van mijn kant. Ik ben Andrew Basaron. Ik ben ondernemer. Sinds de jaren 2007 heel actief. Hou van bedrijfjes opzetten. Ben heel veel bezig met jonge mensen om ze in de professional business op sport te zetten. En dat is mijn passie. Uw passie is om bedrijven op te zetten. En dat sluit heel mooi aan bij het thema van vandaag. Wanneer ben ik succesvol? Want je zet geen bedrijf op om niet succesvol te zijn, neem ik aan. Meneer Basaron, wilt u ons uw statement geven daarover? Wanneer ben ik succesvol? Dank voor de vraag en de opportunity, Eliezer. Het is tweeledig, mijn antwoord zou tweeledig zijn. Het eerste dat ik wil meegeven aan vooral de jongeren, is dat je niet achter succes aanhoudt. Succes op zich moet niet je doel zijn. Wat ik zou willen meegeven is, add value to yourself. Voeg waarde toe aan jezelf. Mensen betalen jou, mensen waarderen jou voor de waarde die je hebt toegevoegd aan jezelf en die je anderen kan geven. Als je kunt voorzien in een behoefte van een ander. En je kan dat pas op niveau doen als je jezelf hebt ontwikkeld, als je opleidingen hebt gevolgd, als je gestudeerd bent. Maar vooral die ontwikkeling, dat is iets breder. Dus als je jezelf heel doelbewust ontwikkelt en waarde toevoegt, dan ben je succesvol. Want dan zullen mensen je er ook voor betalen of belonen. Het tweede punt dat ik belangrijk vind is dat je succes heeft niets te maken met een competitie die je aangaat met anderen. Succes, zou ik zeggen, heeft alles te maken met het maximale halen uit jezelf. Weten wie je bent, weten waarom je geboren bent, weten wat je purpose, je doel in het leven is. Het moment dat je weet wie je bent en waar je naartoe gaat, kan je voor jezelf de lat ergens leggen, hoog leggen en de best version van jezelf proberen te zijn. Dus niet jezelf vergelijken met anderen, je business niet vergelijken met dat van anderen, maar weten wie je bent, waar je voor geroepen bent, voor welke markt, voor welk niveau, voor welk segment in die markt. En het moment dat je het maximale eruit haalt, kan je een uitspraak doen over de mate van succes. Dat zouden mijn twee statements zijn die ik graag wil meegeven. Meneer Basaron, ik vind ze heel indrukwekkende opmerkingen. Niet achter succes aanhouden, maar investeer in jezelf. Dat is heel erg belangrijk. En het is vaak, als jongeren zien we dat over het hoofd. Het belang daarvan over het hoofd. En het tweede is, je bent niet in competition met anderen. Wees gewoon de beste versie van jezelf. Bedankt, meneer Basaron. We komen straks terug bij u, hoor. We gaan even naar een break en dan zijn we zo weer terug bij u. An unpleasant emotion
caused by the belief that someone or something is dangerous, likely to cause pain or a threat. Fear. Or to simply put it, fear is the belief that God is not with you, you of little faith. You see, the interesting thing about fear is that even though it's like a shadow and accompanies you wherever you go, fear is a choice. Yeah, I said it, fear is a choice. It's a choice between saying yes in the face of opposition when you can't see the rationale, or living with the regret of not trying, remaining crippled with the lies you're too busy buying. And without doing the math, we all already know what the common choice is. Because we walk around like cats who have 9 lives, believing that we could be brave in the next life, but why are we never brave enough for today? We always say tomorrow, and hope by tomorrow fear will be gone, but God tells us tomorrow isn't even promised, and that's where we've all gone wrong. He wants us to be brave today, brave right now. Check this. The voice of fear will always be present in situations where there's an opportunity to be brave. See, even Peter, who walked with the Savior himself, almost said yes to bravery until the waves of fear began to wave at him and he was no longer sure if Jesus was with him anymore. So he sunk and fear won. You of little faith. See, that's how it works. Bravery is simply an exchange of fear for faith. And our faith in Jesus comes with a peace, an inner peace that defies all fears, a peace that confronts, not one that backs up or backs out, but a peace that comes with bravery to say, peace, be still, in the face of insecurities, in the face of opposition, in the face of the uncertainties of the deeper places, and saying yes. Yes to standing at the shore, embracing yourself for the exceedingly and abundantly more that we ever so often pray for. And when it comes, going head first into the deepest of the unknowns. This is bravery. Remembering that fear keeps us stuck, but grace whispers freedom. Fear shouts doubt, but grace sings peace. Fear taunts you are alone, but grace declares my name is Emmanuel, and I am always with you. And in the midst of all those fears, grace chants you are not crippled, you are not weak, you are not worthless, you are not inadequate. Grace chants you are brave. Welkom terug. Dit is nog steeds Kinky Praxeri en we gaan nu naar de discussies. We hebben hier aan tafel nogmaals Mario en Miguel. Het thema van vandaag is nog steeds: wanneer ben ik succesvol? Heren, ik ga een stelling voor jullie hier op tafel poneren. En je hoeft er niet mee eens te zijn. Of je mag wel juist er mee eens zijn. En ik wil horen graag van jullie wat jullie meningen zijn over deze stelling. En de stelling luidt als volgt. Werkelijk succes is niet met het oog te meten. Je kan arm, maar toch succesvol zijn. De arme Lazarus in de Bijbel, die belandde juist op de schoot van Abraham. Terwijl de rijke man, die bedelde om water in de hel. Mario, jouw mening over deze stelling? Ja, wat ik daarnet zou zeggen is dat als je het goed bekijkt, eigenlijk, succesvol zijn is eigenlijk niet alles. Want als je de Bijbel goed ook in zijn context plaatst, dan zie je van, we kunnen gaan voor je succes, maar eigenlijk heb je nog niets bereikt. Als je het zo kan zeggen eigenlijk. Want in de meeste gevallen, wat ik heb opgemerkt ook bij bepaalde mensen, die gaan eigenlijk alleen voor hun doelen. Men raakt hun focus kwijt van eigenlijk wat ze willen behalen en hun focus wordt gericht op iets anders. Ja, heb ik opgemerkt vaak. En dat anders? Wat is dat anders? Ik wil zeggen, als je zegt je gaat ervoor om bijvoorbeeld misschien jongeren te helpen. En in de meeste gevallen wanneer geld erbij komt kijken, daar verliezen we onszelf totaal. Daar wordt het accent geld. Ja, wordt het accent geld maken. Niet meer gaan voor jongeren, als ik het zo moet zeggen. Werkelijk succes, met het oog te meten, ja of nee? Eigenlijk ben ik meer oneens met die stelling dan eens. Ik ben wel degelijk eens als u zegt dat het niet te meten is met het oog.
Als we dus gaan kijken naar de verschillende niveaus, verschillende focus van succes. Maar ik zie succes als het uitkomst van een visie opgeteld met hard werken. Ik zeg visie plus hard werken is succes. Of zelfstommetje. Met andere woorden, als je als individu, als groep, als persoon geen visie hebt, geen doel, geen richting, niet weet wat je wilt bereiken, niet weet waarvoor je hier op aarde bent en hard werkt om jouw doel, jouw visie te bereiken, ben je niet succesvol. En dat kunnen we op verschillende niveaus bekijken. Het kan zijn in de business, het kan zijn als individu in je studie, het kan zijn als noem maar op, een jongeman die iets wil opstarten, maar het kan ook zijn in het geestelijke. Je bent geroepen door de Heer en je hebt een roeping, je hebt een purpose. Die wordt bekendgemaakt en dat wordt je visie. Maar ik heb dan een vraag voor je. Als je hebt je visie, alles uitgewerkt, je gaat er keihard tegenaan. Wat als je een tegenslag ervaart en je bereikt je doel niet? Ben je dan niet succesvol? Als je je doel niet hebt gehaald? Ja, die optelsommetje gaat niet ervan uit dat je je doel niet gaat bereiken. We kunnen simpel zeggen 1 plus 1 is altijd 2. Ben ik in Amerika, het is 2. Ben ik in China, het is 2. Dus het uitkomst is altijd hetzelfde. Alleen moet je die 1 plus 1 optellen. Ja. En wanneer ik praat over hard werken, heb ik het over dat was door je hard werken tegenslagen zullen komen. Maar wat doe je als die tegenslagen komen? Ga je opgeven? Nee, je gaat gewoon door. Je gaat je inzetten. Je gaat niet opgeven. En als je dat alles optelt, dan is succes daar. Ik zeg ook, om nog een tweede deel te geven op uw vraag, succes is een ongoing proces. Je bent niet vandaag succesvol en morgen niet. Een voorbeeld daarvan, ik ben niet vandaag bachelor in public administration en morgen niet meer. Toch? Ik heb een focus, ik moet afstuderen, ik zet me in, ik werk hard, ik studeer. Het kan zijn dat ik misschien even ben uitgevallen, maar ik moet ervoor zorgen dat ik herstel, terugkom op dat pad, om uiteindelijk het doel te bereiken wat ik op papier heb gezet. En dat is mijn bachelor behalen. Inderdaad is het heel belangrijk om door te zetten, ook al zijn er tegenslagen. Mario, Yes. toch, ik kijk naar dus, het verhaal van Lazarus. Ja, Wij hier zouden zeggen van hij is als bedelaar gestorven aan de poort van die rijke man en die zat om broodkruimels te eten. Ja. Is die man dan, in onze ogen zouden we zeggen, die is eigenlijk niet succesvol gestorven? Als je het, op zo'n manier eigenlijk in andere ogen. Want nu, laten we zeggen, hebben we een hele andere bril op als christenen. En als je het bekijkt vanuit bijvoorbeeld iemand die eigenlijk de Heer niet kent, laten we het zo zeggen, daar eigenlijk gaat de persoon zeggen van, hoe kan dat nou? Hoe kan God zo werken en hoe kan God dan zo oneerlijk zijn? Maar als we het kijken vanuit onze optiek, vanuit een christelijke bril, dan zie je werkelijk van, hij is succesvol geweest. Want de Bijbel zegt het ook duidelijk van, als je eigenlijk leidt om de Heer zijn naam, eigenlijk, je doet het eigenlijk niet voor jezelf. En als ik het zo moet zeggen, wij christenen, we leven niet meer voor onszelf. We leven eigenlijk voor de Heer. En ik heb het ook opgemerkt, zodra ik eigenlijk mijn focus kwijtraak, wanneer ik zie van, als ik bijvoorbeeld iets moet doen, ik verlies mijn focus en ik denk van, ik doe het voor mezelf. Het loopt vaak genoeg mis. Maar als ik mijn focus echt richt op de Heer, zeg van, Heer, ik doe het voor u, dit gaat echt om u, is het echt succesvol. Ja. En soms sta ik echt met een mond vol tanden. Ja. Dus je zegt eigenlijk, jouw succesvol zit erin, je weet waarvoor je het doet en voor wie je het doet. Ja, en daar verleg je eigenlijk het accent van, ik doe het niet voor mezelf, om te kunnen zeggen, ik ben succesvol, maar je doet het eigenlijk om te kunnen zeggen van, Heer, het is voor uw eer, als het ware. Ben je eens met die stelling? Want ik merk toch een beetje een verschil met wat jij zegt, want je moet het kunnen meten aan wat je hebt bereikt. Ja. En ja, dat is het. Daarom ben ik het eens met wat hij zegt. En ik zeg het weer, kijk, een doel is een visie, is een richting. Een doel kan je zien als een bestemming. Je bent geroepen, er is een openbaring gekomen van wat je moet bereiken. De Heer zegt, jij moet in een dansbediening of een zangbediening, is dat je focus. Jij moet president worden van een land, is dat een focus. Daarom is het belangrijk dat als christen, we moeten weten
wat onze purpose is. Waarom ben ik op aarde? Wie ben ik? Wat moet ik bereiken? Hoe ver moet het komen? En het kan op verschillende niveaus zijn hoor. Want we zijn christenen, maar we leven nog steeds in een maatschappij. Waarbij wij niet uit oog moeten verliezen dat we ook in de maatschappij doelen moeten bereiken. Omdat een roeping van iemand kan geestelijk zijn, in een kerk actief bezig zijn of als pastor of wat dan ook. Maar een roeping van iemand kan ook in de maatschappij zijn. Dat de Heer de persoon heeft geroepen, laten we kijken aan Mozes, om onderkoning te zijn. Toch? Sorry, geen Mozes, Jozef. Om onderkoning te zijn, om het volk in het proces van nood te helpen. Het is een maatschappelijke focus. Wat je zegt sluit goed aan, het sluit goed aan op wat de heer Basaran zei. Dat je doel vinden. Hè? En in plaats van zeg maar in competition te zijn met anderen, dat je je eigen doel vindt en de beste versie van jezelf daarin moet zijn. Ja. En ik wil even ook weer terugkomen op die stelling. Kijk, als dat het doel was van die arme Lazarus, als dat het doel was dat hij moest bereiken in het leven, hij moest arm zijn om uiteindelijk daar te komen, dat is dat zijn doel. Maar dat is niet de mijne. Ja, maar ik wil toch een van jullie vragen om hierop in te gaan. Kijk, we kijken naar hem en we zeggen deze man is dus arm gestorven. Ik ga ervan uit dat dat niet zijn persoonlijk verlangen was. Misschien kwam het door omstandigheden dat hij daar is beland bij die poort van die rijke man om te bedelen. Misschien was hij ziek, misschien kon hij niet meer werken. Misschien, wie weet wat de omstandigheden waren. En toch belandt die man bij Abraham op de schoot. Is dat niet het ultieme succesvolle doel? Dat is behaald. Dus als je het zo bekijkt eigenlijk, hoe zou ik het zeggen? Dus in de meeste gevallen, hoe hij het zegt, hoe broeder Miguel het zegt, God heeft een doel met ons allemaal. En in de meeste gevallen, onze doel en Gods doel verschillen van elkaar. Gods plannen en onze plannen verschillen hemelsbreed van elkaar. Sowieso ga je in contact zijn met de Heer. Ik weet niet hoeveel keren u of broeder Miguel in contact is met de Heer. Maar als je een persoonlijke relatie hebt met de Heer, neem ik aan dat u best wel in gesprek bent met God continu. Net als hoe Mozes dat deed. En ik neem aan dat deze arme Lazarus in contact was met de Heer en hij heeft gewoon genomen op zichzelf, want wij allemaal dragen een kruis. Ik neem aan u ook, broeder Miguel ook. We hebben allemaal onze kruis die we moeten dragen, want de Bijbel zegt het ook duidelijk dat we moeten zijn last en zijn juk ook sjouwen. En ik neem aan dat dit zijn kruis was van die arme Lazarus. En als je het zo bekijkt, hij heeft het mogen accepteren. Want in het geval van Job ook hetzelfde. Job heeft het moeten accepteren. Want als christen, als kind van God, eigenlijk soms proberen we God te begrijpen en dat gaat nooit lukken. En Job probeerde dat ook te doen. Maar als we gewoon accepteren wat de Heer beslist, want Hij is onze maker. Hij weet wat het beste is voor ons. Mocht het zijn dat misschien was ik ook niet hier, maar door zijn genade, Gods plan, was dat ik hier moest zijn. Want Hij is alwetend, Hij weet het. Het mocht ook zijn, misschien was u ook niet hier, misschien was u ook ergens anders. Maar u ziet, Gods plan verschilt helemaal. Want mijn plannen eigenlijk waren om arts te worden. Maar ik zie dat de Heer me een andere richting stuurt. Ja. Want ik wilde graag mensen helpen die ziek waren. En weet je. Maar ik heb gezien van de Heer brengt me naar een heel andere kant toe. En alhoewel ik ook heb gevochten met mezelf, de Heer Basaran zei het zo mooi. Ik vocht echt met mezelf. Ik probeerde echt van, nee, ik wil die arts worden, maar je ziet, God always wins. En hoe ik het moet zeggen, ik zeg het altijd, it's not done until I win. En die I in dit geval is God. Dus eigenlijk, we gaan nooit kunnen, als we tegen God willen strijden, Jacob heeft dat ook geprobeerd. Ja. En God heeft het ook laten demonstreren. Hij moest, dus men denkt van, hij heeft gevochten met God, maar ik zie het als, hij heeft gevochten met zichzelf, zijn oude zelf, zijn oude versie. Want God wilde een nieuwe versie van Jacob. Want Jacob was altijd aan het rennen van zichzelf. Wat God eigenlijk in plan had voor hem, eigenlijk wilde Jacob niet. Ja. Op den duur heeft God gezegd van, nee, weet je wat, misstoppa territorie, ik stop het gewoon. Laten we zien wat het wordt. En
Jacob moest echt vechten met zichzelf. En ik hou ervan hoe God eigenlijk reageert. Hij geeft ons een andere naam. En God veranderde de naam van Jacob in Israël. En je ziet het, wanneer God verandering brengt, hij doet het echt op een aparte manier. Ja. Je zit echt met de mond vol tanden wanneer God ingrijpt. Soms zit je echt te denken van wauw, heeft God me echt naar hier gebracht? Sommige mensen willen het ook niet geloven. Ik neem aan dat de heer Basaran ook nooit had gedacht misschien van om zo succesvol te zijn in bedrijven en zo. Ik neem aan, ergens daar moet er iets zijn van nee, dit wilde ik eigenlijk. Maar ik zie dat de Heer me een heel andere richting brengt. Ja. Dus ja, op het den duur, God eigenlijk heeft het laatste woord. Heel mooi gezegd, God heeft het laatste woord. Toch heb ik een vraag voor jou, Miguel. Je zei, op een gegeven moment zei je, misschien was dat Lazarus zijn doel of zijn bestemming. Maar dat is zeker niet jouw bestemming. Moest ik het erop aan. Het is zeker niet jouw bestemming. Stel, met alle plannen dat je hebt, met alle doelen die je hebt, toch, beland je, zoals Lazarus, aan de poort van die rijke man. Te bedelen om brood. Wat zou je dan absoluut zeggen van jezelf, I'm a failure, ik ben geen succes? Nou, u stelt een heel mooie vraag. Vanwege omstandigheden hoor, die je niet in de handen hebt. Ja. Er breekt de oorlog uit in Suriname. En je bent niet in staat je doelen na te streven, na te jagen zoals je wilt. Yes. God heeft altijd een weg. God heeft altijd een oplossing voor wat dan ook. En zoals ik aan het begin zeg, you have to find your purpose. And you can find your purpose in having a relationship with God. Een relatie met God hebben, kan je dus zodanig gefocust zijn op de Heer dat Hij je openbaart wat Hij van je wilt, hoe ver Hij met je wilt komen en wat je gaat bereiken. Het kan zijn, er breekt een oorlog uit in Suriname en God zegt ik haal je eruit, jij moet in een ander land. Om te bedelen bij die poort van een rijke man. Dus als dat niet mijn doel is, gaat dat niet gebeuren. En als dat niet het doel is... Nee. Maar als dat gebeurt, ja. Ik heb het erover, je wordt wakker 's morgens en een hond likt je wond aan je scheenbeen. En je zit aan die poort. Kijk, maar daarom zeg ik toch, als dat niet het doel is van de Heer... Zoals het Bijbelverhaal gaat, toch? Ja, als dat niet het doel is van de Heer, gaat het niet gebeuren. Was dat het doel van de Heer voor Lazarus? Dat weten we niet. Toch? Want ik zeg... Maar hij was daar. Ik zeg, God heeft gezegd in het woord, staat duidelijk, ja. Lazarus was arm. Ja. En ik zei aan het begin, als dat het doel is van God, dan gaat het gebeuren. Maar we weten niet waarom Lazarus arm was. We weten niet wat de reden is waarom hij als arme Lazarus daar is beland. Omdat dat niet geopenbaard is. Vraag voor jou dan. Was hij succesvol of niet? Als dat het doel van God is, dan was hij succesvol, ja. Hij was wel succesvol. Als dat het doel is van de Heer. En als jij wakker wordt? Als ik wakker word? Dus eigenlijk, ik ken, laten we zeggen, ik ben niet zomaar eigenlijk van ergens gevallen. Ik ken mijn relatie met de Heer en als God het naar die kant leidt, nou, op dit moment, ik zeg het vaak ook, het moment bepaalt hoe ik ook reageer. Want we zeggen vaak, ik ken mezelf, maar God kent ons beter. Ja, en ik zeg altijd, God, laat u wel geschieden, het maakt niet uit wat ik allemaal doorheen moet gaan. Want ik kan ook erover praten, ik ben ook zelf een levende getuigenis. Ik heb al 3 keer bijna de dood gezien. Maar desondanks ik dwars door al die dingen ga, ik zie uiteindelijk dat God eigenlijk meer uitprobeert en kijkt hoe wij reageren wanneer God bepaalde dingen voor ons verandert. Want niemand wil eigenlijk gebukt lopen. Maar God eigenlijk geeft ook die vergelijkingen. Hij geeft ook die gelijkenissen dan, laat me het zo zeggen. Van hoe zou jij reageren? Wat zou jij doen eigenlijk? Want dit is mijn doel. Oké, ik wil dat jij als arme moet zijn. Je hele leven lang, totdat ik je opneem. En om even in mijn verleden te gaan, want broer Miguel heeft een naam die echt mij aanraakt, want dat was de naam van mijn broer, die helaas is overleden door kanker. En dat was niet eigenlijk de plan, dat was niet eigenlijk onze plan ook, want ja, je ziet het, want we spraken vaak over de Heer. Iedereen kwam met die vragen van, hoe kan dat nou? Broer Miguel, hij was zo machtig, hij diende de Heer zo trouw, hij maakte geen fouten. En hoe kan God toch zo'n beslissing nemen?
dat het zo ver is. Heftig, hoor. Ja, heftig. En het is niet echt lang terug gebeurd, hoor, want ik zelf wilde het ook niet geloven. En desondanks dat, hij heeft me altijd iets meegegeven en ik blijf dat behouden. Hè, dwars door alles wat we meemaken, want niemand heeft daarvoor gevraagd, niemand wil daar ook voor vragen. Hij zeide me altijd, hij was onderweg naar het sterven, toch bleef hij me zeggen, Mario, verlies je focus niet, blijf focussen op de Heer, wat er ook al gebeurt, we blijven God volgen. Hij zei me ook van, geef niet op, want ik was echt on the edge om God los te laten, want ik was echt van, wat? Hoe kan God dit doen? Want ik ben daar, weet je, hij is afgestudeerd van de IMEO, hij had echt in zijn plan om zijn eigen bedrijf ook op te zetten en hij had echt een hele grote plan. En wat me ook bij heeft gehouden, en hij heeft me ook gezegd, Mario, echt, ik moet je ook om vergiffenis vragen, want je zat ook achter me. Je zei me ook, maar hey, Miggy, ik zie je niet bij de diensten, waarom verzuim je? En zo, want hij was bezig met zijn plannen. Ja. Hij was bezig met zijn studierichtingen. Hij volgde een heleboel opleidingen. Met het succesverhaal. Klopt. En ik zei hem ook van, Miggy, pas op, want je focust je zo op je plannen, maar je vergeet God niet. Ik weet dat je God niet vergeet, maar het lijkt net als je hem vergeet. Want ik bemerkte vaak van, hij kwam niet, maar we bleven in contact. Je weet, er is een bepaalde... Maar ik zeg altijd, wanneer je bepaalde dingen hoger zet dan God, het lijkt net alsof je God vergeet. Ja. Hoe je draait of keert, als we het zo in een christelijke taal moeten bespreken. Thank you for sharing, Mario. Yes. Ik zou wel willen zeggen dat ondanks zeg maar het tegenvallende resultaat, ik geloof dat jouw broer, net als Lazarus, in de schoot van Abraham zit. Zeker vanwege wat hij zei. Blijf focussen op God, verlies je focus niet. Terwijl hij liet. Jongen, je groot misschien. Ja, echt waar. Helemaal. En daarom wil ik een kleine tekst aanvullen, zoals Mario heeft aangehaald in het verhaal. Het is belangrijk dat we weten dat we eerst een koninkrijk moeten zoeken. De Bijbel zegt, zoek eerst mijn koninkrijk en mijn gerechtigheid. En al het anders zal u bovendien geschonken worden. Dat moet onze eerste focus zijn. Onze eerste doel, ons eerste focus, onze eerste richting is om God zijn koninkrijk te zoeken, een relatie te bouwen met hem. En al het ander, moet je rijk zijn, moet je arm zijn, moet je arm sterven, moet je rijk sterven, moet je iets worden in de maatschappij, dat ligt in Gods handen. En meestal kunnen bepaalde dingen onderweg gebeuren. Het kan zijn dat je een fout hebt gemaakt of een verkeerde keuze of wat dan ook. Het kunnen een heleboel dingen gebeuren. Maar dat we onze focus op de Heer niet moeten verliezen. Die zal leiden om ons uiteindelijke doel te bereiken. En dat is Hemelkondre. En dat is Hemelkondre. Amen. Inderdaad. God is het belangrijkste focus. Hemelkondre. Dan pas ben je succesvol. Ik wil graag uitnodigen de heer Basaron, want die had een paar mooie punten neergezet. En die sluiten heel naadloos aan op de discussie die we hebben gehad. De heer Basaron heeft de discussie gevolgd. Ik wil aan u de vraag stellen. U bent een stichter van ondernemingen en u wilt graag zien dat jonge mensen bloeien. Ze vinden hun rol en ze gaan succesvol zijn. Wat is uw antwoord op zeg maar dit euvel dat Lazarus is overkomen? Goeie vraag. Je stelt 2 vragen. Ik denk dat het verhaal van Lazarus niet in de Bijbel staat om ons iets te leren over succes. Het verhaal van Lazarus, als je mij vraagt, heeft meer van doen met... Je kan heel arm zijn in mensen ogen. Qua money, qua geld, qua assets. En je hebt aan de andere kant een persoon die steenrijk is. Die materieel alles heeft. Maar je mist de entrance in het koninkrijk van God. Ik denk dat verhaal ons dat leert. Wij kijken naar mensen, wij kijken van hey, iemand is succesvol als de persoon auto's en huizen en bedrijven heeft. Maar Christus gaat naar het hart. Hij is gekomen naar de wereld om ons redding te bieden. En ik denk dat het verhaal van Lazarus meer daarmee te maken heeft. En heel weinig, of niets, met succes. Dat is mijn take daarop. Ja. Ik denk wel dat het ultieme succes is in de hemel komen.
Ik wil bijna zeggen dat het een voorrecht is. God kiest ons, maar het is niet iets waar we voor werken. Als ik Christus aanneem en ik belijd mijn zonde en ik beloof hem te volgen, dan heb ik mijn redding. Ik hoef er niets meer voor te doen. Het enige wat ik moet doen is met hem in contact blijven. Een kind van hem blijven, gehoorzaam blijven. Maar ik hoef er niet meer voor te werken. Hij heeft het mij al gegeven. Hij is al gestorven aan het kruis. Dus het is geen effort dat ik nog erin moet zetten. Wil ik succesvol zijn in het leven hier op aarde, dan gaat dat mij wel wat kosten. Dat is voor mij een ander chapitre. Ik moet in mezelf investeren. Dat heb ik dus al gezegd eerder. Klopt. Want je kan makkelijk zeggen, ik heb mijn redding al. Ik heb al succes geboekt. De hemel zit in het vooruitzicht van mij. Dus ik hoef geen moeite meer te doen. Ja, klopt. Dus ik zie waar u naartoe gaat. Maar we zijn geroepen om het koninkrijk van Christus te vestigen op aarde. Dat is de opdracht die we ook hebben meegekregen. En dat vraagt dat we dus succesvol zijn. En dan is de vraag inderdaad, hoe zijn we succesvol? Wanneer zijn we succesvol? En ik denk inderdaad, we worden geboren, we zijn met onze kids bezig. Je leert ze een aantal zaken om succesvol te zijn, om zich in die maatschappij te kunnen bewegen, om zelfstandig te worden. Mijn kinderen mogen mij straks niet meer nodig hebben. Ik voed ze op, ik train ze, zodat ze voor zichzelf kunnen zorgen. Niet dat ik een huis en een erf aan ze moet geven per se. We helpen ze op pad. Maar succes is dat wij als individuen ik hoorde het al bij de heren zo net, weten waar we voor geboren zijn. Dat is een traject waar je op pad bent en zegt van, hé, waar ben ik voor geboren? Wat is mijn roeping? Waarom besta ik? En op een gegeven moment ga je dus ook een visie, heb ik ook gehoord, ga je voor jezelf een visie formuleren. Dat is gewoon een plaatje hoe je toekomst eruit wil zien. Je droomt, je gaat slapen, je denkt na, je kijkt naar je ambitie, je kijkt wat je wakker maakt, waarom je opstaat. En je kijkt naar een perfect plaatje van, luister, over zoveel jaar wil ik daar zijn. Wil ik dat mijn toekomst er zo uitziet. Dat is gewoon een foto van je toekomst, dat is je visie. En ik denk dat als je dat hebt geformuleerd voor jezelf, if je hebt een plaatje mooi, dat je daar naartoe gaat werken. En nogmaals, ja, als je compete niet met anderen, als je in staat bent om het maximale van jezelf eruit te halen, denk ik dat je succesvol bent. En gewoon even aansluitend op die opmerking van Mario. Ja. Wat als God zeg maar een haak in je kaak zet en hij keert je in een hele andere richting? Toch? Want je hebt misschien die visie uitgezet. Ga je dan teleurgesteld zijn als God dan in een hele andere richting je stuurt? Dat vond ik ook een mooie. Kijk, ik zeg, de Bijbel zegt aan de ene kant, Gods gedachten zijn niet onze gedachten. Dat is de oude mens. Dat is de persoon die niet in tune is met Christus. Aan de andere kant zegt God ook weer dat hij zijn gedachten, dat de Heilige Geest de gedachten van de Vader neemt en die openbaar maakt aan ons. Hij maakt die kenbaar aan zijn kinderen. De Bijbel zegt ook dat God zijn gedachten aan zijn dienstknechten, vooral de profeten, kenbaar maakt. Dat wil zeggen dat als ik in tune ben met Christus, als ik elke dag met God wandel, dat ik in staat ben om elke dag, dat is goed dat ik zeg, elke dag, elk moment van de dag te weten wat ik moet doen. Bij mij geldt dus niet dat ik niet weet wat ik moet doen. Ik word geleid door de geest van God. Dat is wat ik geloof. De Bijbel praat, we are living from a position of victory. We leven niet, en dat hoorde ik ook zo net, we zijn niet geroepen om arm te zijn. We zijn niet geroepen om te lijden. Wat gebeurt, als je mij vraagt, is dat we bepaalde keys niet hebben. We hebben bepaalde sleutels niet om succesvol te zijn. Maar daarom heb je het woord van God. Daarom heb je de geest van God. Om achter die sleutels te komen. Om deuren die gesloten zijn open te kunnen maken. Weet je, en om victorious te zijn. Om die succesvolle persoon te zijn die je wil zijn. Maar die sleutels, die zijn verborgen schatten soms in het woord van God. En dat vraagt dus die effort. Dat vraagt dat je gaat bidden, dat je gaat lezen, dat je naar filmpjes kijkt. Op zoek gaat naar de God die dat dan kan openbaren aan ons. En niet gewoon bij de pakken beleefd neerzitten. Het sluit ook aan op de punten die jij maakte, hè, Miguel. Dus gewoon doorgaan. Ja. But with wisdom. It's knowledge, understanding and wisdom. Het begint bij knowledge. Kennis vergaren. Als je die kennis hebt vergaard, ga je kijken van oké, wat is die understanding? Hoe moet ik deze materie nu gaan begrijpen? En the next level is wisdom. Wisdom is applied
understanding. Hoe ga ik wat ik heb begrepen nu toepassen in de praktijk? Als je nou een business hebt, als je een gezin hebt, als je ergens op de werkvloer zit, als je een gemeente draait. De kennis die je hebt, hoe ga je die nu toepassen? En als je in staat bent om op basis van de knowledge die je hebt, de kennis die je hebt, wat wij noemen de zalving, de ability, om dat toe te passen op de juiste manier, ben je succesvol. En mensen gaan het merken. Mensen gaan het ook merken. Ja. Ik haal een paar dingen uit deze hele mooie discussie geworden. Hè? En dat is sowieso, we kunnen omstandigheden hebben waar het tegenvalt. Ik denk aan jouw broer en Lazarus. Maar het hoofddoel moet zijn God eren. Ook in de successen die we boeken. Ja. Ook right? dat aan het eind van de rit we kunnen zeggen we hebben de hemel gehaald. En we moeten niet in de verleiding komen om te zeggen van hey, ik heb al de hemel behaald, ultieme succes, dus ik zit bij de pakken neer. Ja, toch? We moeten gewoon doorgaan. Als je de gelegenheid hebt, lang leven, gezond, wijs, creatief, noem maar op. Je kan ondernemingen stichten, dan moet je gewoon doorgaan. Het maximale eruit halen. Want ik zie u het maximale eruit halen met bedrijven stichten. Ik ga voor het maximale. Ik zeg, de dag dat ik geboren werd, had ik een vervaldatum op mijn voorhoofd geschreven, om het zo te zeggen. Ik weet dus dat we ergens, dat onze tijd erop zit. Mijn tijd zit er op een goede dag op. En dan is de vraag, als ik terugkijk, of mensen gaan iets van me roepen, dan is de vraag, heb ik het maximale eruit gehaald wat ik eruit kon halen? En dat drijft me ook, weet je, om niet alleen voor mezelf succesvol te zijn, maar ook om mijn omgeving zodanig te beïnvloeden dat zij succesvol zijn. Dat is voornamelijk mijn drive. Het zijn mijn gezin, weet je, mijn huwelijk, mijn vrouw, de mensen die voor me werken, maar ook mensen die ik tegenkom. Overal waar ik mensen tegenkom, proberen om mensen te inspireren en te motiveren om succesvol te zijn. Ter eer en glorie van God. Ja, inderdaad, het maximale eruit halen terwijl we hier op aarde zijn. Inderdaad, ervoor gaan. Ja, ik had een vraagje. U zegt een plan opzetten. En hoe heeft u uw plan opgezet vanaf het begin? Step by step. In het leven heb je een moment dat je zegt van oké, dit is mijn visie, hier wil ik naartoe gaan. Maar along the road, je wordt een stukje ouder, je wordt een stukje wijzer. Het plaatje gaat zich beter vormen voor je. Je hebt toch zaken gebeuren, komen op je pad waarbij je andere inzichten en informatie krijgt. Waardoor je je visie ook scherper kan stellen. Een van de praktische zaken is een planning op papier zetten. Je kijkt voor jezelf van, hey, waar ben ik goed in? Wat vind ik leuk? Waar zeggen mensen dat de mensen in mijn omgeving dat ik goed in ben? Waar sta ik elke dag voor op? Wat triggert me, weet je, om aan de slag te gaan? En dan begin je een plan te schrijven van oké, ik wil daar zijn over een jaar. En ik wil daar zijn over 3 jaar en over 5 jaar. Hoe kom ik daar? Dat is de vraag. Hoe kom ik daar? Je moet eerst weten waar je naartoe gaat. En dan is de vraag, oké, hoe kom ik daar? Welke opleidingen moet ik volgen? Welke skills ontbreek ik? Welke kennis ontbreek ik? Oké, hoe kom ik eraan? Een van de zaken die ik jullie wil meegeven is, zoek mentoren op een bepaald gebied. Stel dat je zwak bent met finances, je struggelt met finances. Zoek iemand die begaafd is, heel goed kan omgaan met geld. Hoeft niet een rijk persoon te zijn. Is iemand die goed om weet te gaan met geld. Zo kan je dus in je leven verschillende mentoren hebben. Die op je inspreken, die je advies geven. Maar nogmaals, gewoon een planning maken waar je wil zijn, op welk moment. En dat dan in kleinere brokjes opbreken. Oké, wat doe ik dit jaar? Welke cursussen? Bij wie? Wat gaat het me kosten? Wie heb ik ervoor nodig? Wat moet ik ervoor doen elke dag? Moet ik elke dag een half uurtje bidden? Moet ik een half uurtje een boek lezen of naar een filmpje kijken? Dus grote brokken naar kleine brokjes maken. Maar het moet werkbaar zijn voor jou, niet voor een ander. You don't impress people. You don't try to impress people. Jij moet groeien, jij moet waarde toevoegen aan jezelf. Heel mooi, meneer Basaran. En ook bedankt voor uw uitleg en uw uiteenzetting. Ik heb maar een korte kleine vraag hoor. Bent u momenteel succesvol? Absoluut. Absoluut. Absoluut? Absoluut. Dan ben ik het eens met u. Omdat, nogmaals, ben ik waar ik wil zijn? Nee. Ik ben... Men zegt het soms zo, je kan ontevreden zijn
maar ik ben niet ondankbaar. Dus ik ben dankbaar voor wat God voor me doet en in me doet. Maar ik ben natuurlijk niet tevreden. Ik moet me wel goed ik streef naar succes in de zin van het maximale uit mezelf halen. Zijn er momenten dat ik dat niet doe? Absoluut. Er zijn luie momenten, er zijn momenten dat ik mijn planning niet heb gehaald. Maar dat maakt niet dat I'm looking down on myself, weet je. En ik heb een ability, ik heb een drive. En dan zeg ik, hey, ik maak een fout. Ik ben gevallen, ik ben op mijn bek gegaan. Maar het volgende moment pak ik het weer op. Weet je, men zegt een succesvolle persoon valt 7 keer, maar staat ook weer 7 keer op. Ja. Wat is het maximale die u wilt behalen? Er zijn verschillende gebieden. Dat is een geweldige goede vraag. Dat is een geweldige vraag. Er zijn in je leven, je hebt mensen die heel succesvol zijn op één gebied. Ik zeg maar iets. Kijk naar een Elon Musk. Wie kent Elon Musk niet? Heel bekend, heel succesvol op één gebied. Dat is wat we zien. De vraag is, je had Brian Dyson, was een oud CEO van Coca-Cola. En die heeft een keer gezegd, het leven is als 5 ballen die je in de lucht houdt. Je hebt health, je gezondheid, je hebt je gezin, je hebt dus gezin, family, je hebt friends. Erg belangrijk dat we vrienden hebben in ons leven. We hebben je werk, je job, 4. En we hebben je spirituality, je spirit, je geest. 5 ballen die je ophoudt. Je juggelt ze elke dag. Werk, als je de bal van werk laat vallen, is een rubberen bal. De andere 4 zijn glazen ballen. Als je de rubberen bal van werk laat vallen, kan die opbouncen. Je kan een andere job vinden. Maar die andere 4 zijn glazen ballen. Als je die dropt, denk maar aan je gezondheid. Denk aan je relatie. Denk aan je familie. Denk aan vrienden. Wanneer je die glazen ballen laat vallen, raken ze meestal beschadigd. Of ze cracken, ze springen uit elkaar. Succes, zeg ik dus, is niet alleen je werk. Succes als je... Het is een keus die mensen maken. Je kan ervoor kiezen om in je werk de beste te zijn. Want dat zegt men, dat is competition. Je hebt concurrenten, je gaat ermee aan de slag. Je werkt 15, 18 uur per dag. Dan is de kans groot dat je op dat gebied, wat wij noemen, heel succesvol bent. De vraag is, kies je daarvoor of kies je ervoor om meer balans in je leven te hebben en te zeggen, ik kijk naar alle 5 ballen. Want als ik 1 van ze laat vallen, los van werk, heb ik een gigantisch probleem. Mijn gezondheid kan ik niet morgen, als ik het vandaag verlies, morgen terug hebben. That's tough. Dus als ik jonge mensen iets meegeef is, kijk naar die 5 gebieden in je leven en probeer ze alle 5 aandacht te geven. En er zijn natuurlijk seizoenen in het leven. Life, it's all a process. Dus er zijn momenten dat je de een iets meer aandacht geeft dan de ander. Dat is ook logisch. Ja, klaar. Ja. En, Go ahead. Ja, en er zijn sowieso tegenslagen in het leven. Yes. En hoe gaat u die tegenslagen tegemoet? En hoe... Geweldige vraag. Ik wilde dit ook aan u vragen. Mensen kijken soms naar me en men zegt van, ja Baas Aaron, je bent altijd vrolijk en het lijkt alsof je geen tegenslagen hebt. Oké, hoe meer je groeit, hoe meer verantwoordelijkheid je draagt, hoe groter de klappen ook worden. Because everything is spiritual. Kan ik je nu al meegeven. Everything is spiritual. So, hoge bomen vangen veel wind. Wat mijn formule is mijn source. De tegenslagen, het regent voor iedereen, de zon komt op voor iedereen. De tegenslagen zijn er voor iedereen. Wat mij er doorheen brengt is mijn source. I'm always connected to my source. And that's Christ. Ik roep het niet, ik ben elke dag bezig met mijn bron. Want vandaar komt mijn kracht, vandaar komt mijn hulp, vandaar komt mijn visie. Als ik zaken over het hoofd zie, als ik zaken mis, want ik ben mens. Ja toch? Dan heb ik die prophetic voice nodig en instructions om elke dag mijn koers aan te passen. En dat is mijn kracht. Weet je, de Bijbel zegt ook van Gods vreugde is onze kracht. Weet je, dus er zijn een aantal keys, maar ik ben ook regelmatig natuurlijk dagelijks bezig, omdat er sleutels zijn. Dus sommige sleutels heb ik al. Sommige moet ik nog vinden. Maar als ik eenmaal een sleutel heb, kan ik naar binnen gaan wanneer ik wil. Ja. Anytime. Ja, en ik hoor vaak dat u zegt over, dus eigenlijk
laten we het zo zeggen. En de rest die om u heen is. Eigenlijk krijgen ze het nodige wat u eigenlijk aanbiedt. Wie is de rest? Wie bedoel je met Dat de is rest? misschien een voorbeeld gewoon, misschien uw werknemers. Ja. Kijk, in de business heb je natuurlijk een structuur in het bedrijf waarbij ik niet met al mijn werknemers evenveel tijd kan doorbrengen. Dus ik zorg voor mijn eerste lijn, die zijn het dichtst bij mij. Ik probeer wat ik heb aan hun over te dragen en dat zij de bedrijfscultuur, weet je, ook op hun beurt weer overdragen. Met mijn gezin is het ook weer anders, met mijn vrouw is het ook weer anders. Er zijn momenten dat, stel maar de kids hebben examen of hebben tentamens, dan ben ik ook wel bezig. Ik ben een techneut, ik heb wisnatuur gehad, dan ben ik met ze bezig, dan maak ik sommetjes met ze. Dan moet de rest even wachten, want mijn kinderen zijn belangrijk. Weet je, hun toekomst is ook belangrijk. Dus nogmaals, men zegt, you grease the squeakiest wheel. Er zijn tijden dat je niet alles evenveel aandacht kan geven. Maar dan vraag je God om wijsheid en je zegt van, hey, daarom is prioriteiten stellen in je leven is ook belangrijk. Wat is voor jou belangrijk? Er zijn 5 ballen die ik ophoud. Er zijn alle 5 belangrijk. Soms heeft mijn gezin of mijn vrouw heeft meer aandacht nodig of mijn werk. En dan maak je keuzes. Ja. Ik vind het, eigenlijk moet ik zeggen, chapeau. Heer Basaron, heel mooi gezegd. Christ is your source. Ja. En daardoor in succes, in tegenslagen, dan bent u in staat door te gaan om succesvol te zijn en blijven. Want dat is ook erg belangrijk, beleven. En ik geloof dat we echt op een moment zijn gekomen dat we echt moeten horen van de vrouw Gods, dominee Danielle Dokman. Zij zal uit Gods woord dit onderwerp benaderen. Dank u wel, Eliezer. Ik ben echt dankbaar dat we dit konden doen. Ik heb heel veel geleerd, ook heel veel gehoord. De discussies waren spannend. En ik denk, om direct in te haken op het gedeelte dat we bespraken over de Lazarus en die rijke man. En te praten over Hemokondere, dat onze eindbestemming en succes zou moeten zijn. Ik denk dat broeder Basaron het goed gezegd heeft. Dat eigenlijk dat verhaal minder te maken heeft met succes. En ik zou erbij toevoegen dat het meer te maken heeft met de ongerechtigheid dat plaatsvindt in onze samenleving. Die rijke man was arm, omdat die Lazarus was arm, omdat die rijke man niets wilde geven. Want hij had voldoende om ook deze arme Lazarus met hem, om hem te helpen. En Hemokondere is niet iets dat we behalen, zodat we het onder onze belt kunnen zetten als succes. I did it. Broeder Basaron heeft het weer goed gezegd. Hemokondere is een erfenis. Daarom praat de Bijbel over zonen en dochters van God. Alleen zonen en dochters kunnen dingen erven van hun ouders. Dus broeder Basaron zijn kinderen alleen kunnen van hem erven. Dus het is een erfenis, lieve mensen. We moeten dat goed vasthouden. Ja? Het is niet iets dat we onder onze belt zullen zetten. Daarom gaat het verhaal daar niet zozeer over succesvol zijn. Ik heb heel veel goede adviezen gehoord over wanneer we succesvol zijn. Maar ik zal u nog één erbij geven. Ons allemaal. En het meeste onze generatie. Eigenlijk een projectje wil ik ons geven. En het is iets dat we samen moeten doen. En dat is het herdefiniëren van wat succes is. We moeten succes voor onze generaties en de ene die daarachter volgt herdefiniëren. Kijk goed, de mijlpaal of de definitie van succes wordt steeds verschoven en geherdefinieerd door de jaren heen. De mijlpaal wordt steeds verschoven en het is niet altijd naar een beter of hoger doel. Vroeger bijvoorbeeld was een vrouw succesvol als ze een man had. Ja, zo erg dat als ze op school zat,
als ze de mogelijkheid kreeg om op school te zijn, het moment dat zij zou trouwen, dat ze stopte met de school, because she made it in life. En een heleboel vrouwen nu, jonge vrouwen nu, kunnen zich niet indenken dat dat zo was, maar het was de definitie van succesvol zijn voor een vrouw toen. Maar naarmate vrouwen inzagen van het hebben van een man, dat ze geen zekerheid gaf tot een succesvol of goed leven, succesvol, maar goed leven, een vervullend leven, begonnen zij iets anders te doen. En hebben ze een gezegde ontwikkeld waarmee ik ben opgegroeid. Dat is, doe je best op school, want je diploma is je eerste man. Heb je ooit afgevraagd waarom ze dat zeiden? Waarom hebben ze nooit gezegd, je diploma is je eerste auto? Nee, het is je man. Omdat een man het doel was. Succes was. Definitie was van succesvol zijn. Laten we dit even uit de wereld helpen. Als een vrouw met een paar diploma's. Laten we het alvast goed zeggen. Waar is die camera daar? Lieve mensen, je diploma is niet je man. Kan nooit je man zijn, zal nooit je man worden en kan de plek van een man in je leven niet overnemen. Ik denk dat de focus daar zo was voor vrouwen. Het verplaatsen van het accent op, van de definitie van succes op een man naar educatie. Dus zijn ze hun heil daarin gaan zoeken. And we came to the letter to find out that it doesn't really help. Want nu is de definitie voor succesvol zijn weer verschoven, weer verplaatst, weer anders gemaakt. De mijlpalen zijn weer verschoven. Bij wie plaatsen we nu een etiket voor succesvol zijn? Zijn het mensen met de meeste diploma's? Of zijn het mensen met meeste geld? Meer huizen, meer auto's, dat we putten etiketten. Vrouwen met een bepaalde body, dat we putten etiket, succesvol. Celebrities, biljonairs. Wij hebben de definitie voor succes weer geherdefinieerd. Want we hebben een plakkertje gezet waar we het zouden willen. En ook voor christenen hoor. Laten we onszelf niet voor de gek houden. Nou, wie luisteren we het meest? Bij welke kerken willen we het meest horen? Zijn het geen megakerken? Zijn het geen pastoren met de meeste auto's, meeste dit, meeste dat? Daar zetten we een plakkertje. Succesvol zijn we. It used to be, als je preekt en het woord van God brengt, ongeveinsd, was je succesvol. En je hielp. Mensen hielpen me. Was je succesvol. Nu moet je heel theaterspel opzetten in de kerk. Om succesvol te zijn. Want als je dat niet doet, you're boring. Ben je saai. Succesvol. We hebben het weer verschoven. And that's why I'm asking us. Om weer naar de definitie voor succes te kijken. Wanneer ben ik succesvol? En ik wil ons aandacht dan richten op een volk. Niet een individu, maar een volk. Dat aan het begin staat van een nieuw leven in een nieuw land. Waar zij dan de definitie voor succes voor zichzelf herdefiniëren. Een land dat hun beloofd was dat ze zouden erven. Dus eigenlijk is dat land niet hun succes. Het land in bezit nemen is niet hun succes. Men zou dat wel denken. Dat als ze het land in bezit hadden genomen, dat ze succesvol waren. Maar daar ging het niet om. Want het land was ze beloofd. Het was een erfenis. Wat hun succesvol zou maken, zegt Joshua in Joshua hoofdstuk 1 vers 8 aan het begin. Voordat ze het land binnengaan, zegt hij dit. Dit wetboek mag niet wijken uit uw mond. Maar overpeins het dag en nacht. Opdat gij nauwgezet handelt overeenkomstig
alles wat daarin geschreven is. Want dan, wanneer zeg je? Wanneer ben ik succesvol? Dan zult gij op uw wegen uw doel bereiken. En zult gij voorspoedig zijn. Wat zou het ze baten om een land in bezit te nemen en het daarna te vernietigen met de manier hoe ze leven? Is dat niet wat we met onze wereld hebben gedaan? Hoe kan het? Is er niet iets fout met een wereld dat een biljonair applaudisseert voor een biljonair wanneer ze een rocket maken om uit de wereld even te gaan, te kijken naar hoe de wereld eruit ziet? Terwijl de mensen die werken in hun bedrijven onder erbarmelijke situaties leven. En dan nog een heel land als Jemen niets te eten heeft. Is er niet iets fout met zo'n wereld? Is er niet iets fout met een wereld, met een land dat bezitten accumuleert, veel bezit accumuleert door onze gezamenlijke lucht te vervuilen? Is er niet iets fout met zo'n land? Wij hebben voor onze definitie gezegd dat dat niet zo is. Want we hebben een etiket voor die landen geplaatst en gezegd ze zijn ontwikkelde landen. En daarna ook voor onszelf geplaatst, we zijn onderontwikkeld. Bedoelende dat we moeten streven om net als hun te worden. Onze lucht te vervuilen. Ons land te vervuilen. En onze water te vervuilen. En ons te plaatsen in de ecologische crisis. Klimaatcrisis waarin we nu zijn. De definities, wat ik probeer te zeggen, is dat de definities van succes die we tot nu toe voor onszelf hebben gezet, persoonlijk, als natie, als wereld, ons niet hebben geholpen. Ze hebben ons gebracht op dit punt waar we nu zijn. Waar God naar Gods goede schepping moest kijken om te zien hoe het naar een verval gaat. Zo, we moeten succes gaan herdefiniëren. Want wat baat het iemand de wereld te hebben en zijn ziel te verliezen? Wat baat het ons deze wereld, aarde te hebben en het te vervuilen waar niemand, geen enkele generatie meer in zou kunnen wonen? Onze definities van succes. Ik geef het aan u dat het niet alleen een persoonlijke keus is. Dat ik alleen voor mezelf zou moeten definiëren wat succes voor mij is. Maar het is een project dat we samen nu moeten doen. We moeten succes voor onze generatie en daarna herdefiniëren. Zodat wij daadwerkelijk mogen leven in die erfenis die God ons gegeven heeft. Want als we zo doorgaan, hemel kondre ano defu unomoro. Want dan gedragen we ons niet als kinderen van God. Hoe kunnen we zonen en dochters zijn van God en ons zo gedragen? Hemel kondre no defu uno. Dus de eindbestemming is al on a different track. Succes horen we te herdefiniëren. Dat is het projectje dat ik aan. Ik kan het niet alleen doen. Ik kan het niet alleen. Want wanneer hij praat over dit wetboek, praat hij over primair de 10 geboden. En de 10 geboden zijn geen 10 stappen hoe je het land in bezit neemt. Zoals we zoveel boeken hebben. 10 steps to, 5 steps to. Het zijn geen 10 stappen om het land in bezit te nemen. There are rules to be worthy of de erfenis dat we gekregen hebben. 5 van die, het hangt er vanaf hoe je telt, 4 of 5 van deze 10 geboden, die gaan over onze relatie met God. En die andere 5 over onze relatie met onze naaste. Als je niet in goede relaties leeft, you're not worthy to have this. Om zo'n erfenis te hebben. Dat is wat Joshua aan de mensen voorhoudt. En hij redefinieert succes voor ze. Niet om te bezitten, maar om te zijn.
Om goede kwaliteit personen te zijn in deze wereld. Zonen en dochters. Waar God van kan zeggen. You're worthy to have this land. Ik zet het aan ons. Als we de geschiedenis van Israël bekijken in de Bijbel. De enige reden waarom ze steeds in ballingschap gingen, was niet omdat ze het land niet in bezit hadden genomen. Was omdat zij dit wetboek ver uit de mond hadden gehaald. And every time again, maybe it's time for us then, om succes te herdefiniëren. Amen. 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 Ja, als er een grote menigte hier was, dan had u een daverend applaus gehad van dominee Dakman. Dit is dominee Dakman, leider van 2 gemeentes en ze heeft ons geraakt. We moeten succes herdefiniëren. Want we begonnen te discussiëren over succes, maar we hadden nog niet de juiste definitieplaats vastgelegd. De Basaran was ermee bezig, het kwam een beetje uit de discussie, maar u heeft het gecementeerd voor ons. Dit is Kinky Praxeri. En ik geloof dat we vandaag, wanneer we het thema gebezigd hebben, wanneer ben ik succesvol, ik geloof dat we het hebben gedefinieerd. Hoe kinky je praxeri? Over succes, jouw definitie over succes. U thuis, vooral jongeren, u bent succesvol wanneer dit wetboek niet uit uw hart en uw mond wijkt. Dit was het, de eerste aflevering van Kinky Praxeri. En het is inderdaad pittig geworden, zoals beloofd. Het is best indringend geweest, hè? Diepgaand. Mario? Ja. Miguel? Dominee, u heeft ons geraakt. En last but not least ook, heer Basaran, wil ik u heel hartelijk bedanken. Het doet mij goed om te zien een christen praten over ondernemerschap, noem maar op, doorgaan, succesvol zijn. En ik hou van de herdefinitie die we vandaag hebben vastgelegd. Dit was Kinky Praxeri, de eerste aflevering in de Bijbelmonth van het Surinaams Bijbelgenootschap. We zijn er de volgende week weer. Ik weet dat u genoten hebt, ik weet dat u heel veel geleerd hebt, ik weet dat u getriggerd bent om succesvol te zijn. Ik weet dat uw definitie van succes is veranderd en in lijn gebracht met het woord van God. Tune in next week, wanneer we gaan praten over ondernemerschap. Het wordt weer pittig. Dit was een productie van het Surinaams Bijbelgenootschap. Kinky Praxeri.